Ja, dames en heren. Joy Claessens en Roel Drissen zijn 2 april gestart met een eigen bedrijf. JR's Schoenen en Zeilmakerij. Spreek ik dat goed uit? Ja, dat is goed. Ja? Ja. En bij Joy zit het zeilmaken ook echt in de genen. Welkom Joy en Roel, welkom. Hi. Ja, hoezo zit dat in de genen? Leg ons dat eens even uit. Mijn vader is zeilmaker geweest. Hij heeft ook een zeilmakerij gehad in Venray. 50 jaar. Meer dan 50 jaar. En ik lag als baby al op de tafel en ik keek al mee hoe hij het deed. En ja, dat... Dus echt met de paplepel ingegoten dat vak. En een zeilmaker, wat doet hij dan en wat voor zeilen moet ik dan denken? Voortenten, luifels, verandazeiltjes, kussens voor buiten, voor lounge sets, dat soort dingetjes. Oké, dus niet zeilen van boten, want daar zat ik even aan te denken. Het zijn echt vooral zeilen inderdaad voor tenten en dat soort. Echt particulier gericht, ja. Ja. En 6 jaar geleden heb jij dat bedrijf van je vader overgenomen. Ja. Alleen ben je ook weer heel snel tot de conclusie destijds gekomen, dat is niks voor mij, ik ga weer in loondienst werken. Ja, het was net iets te vroeg, net iets te ambitieus. Ja. En toen heb je dus daar weer voor gekozen, maar nu? Nu toch weer wel. Ja, voor mijn het bloed kan blijkbaar niet, of dat kruipt niet gaan kan. Ja. En hoe zit het dan, waarom nu dan toch, waarom is het nu wel zover en waarom ben je er nu wel klaar voor om een eigen onderneming te starten? Ja, nu hebben we 2 ambachten onder 1 dak en nou zijn we er allebei klaar voor. En we hebben genoeg ervaring opgedaan de afgelopen paar jaar, dus want je hebt het over we, dan heb je het over Roel en jou. Zijn jullie in het dagelijks leven ook een setje? Ja. Dus niet alleen zakelijk gezien, zeg maar? Sinds 3,5 jaar. Nu. Sinds 3,5 jaar. Dus 3,5 jaar geleden kwam Roel om de hoek kijken. Wat is jouw rol dan in het bedrijf? Want jij doet vooral de zeilmakerij. Ja. En jij dan de schoenmakerij? Ja, toen ik haar leerde kennen was ze eigenlijk al in de leer als schoenmaakster zelf. En we hebben dat toen samen opgepikt. En we zijn er eigenlijk met z'n tweeën ingedoken. En elke maandag zijn we in de leer geweest bij een leermeester. Ja. Dat klinkt echt nog als een oud ambacht. Ja. Want hoe gaat het dan als je in de leer bent? Je gaat naar een leermeester, echt in een werkplaats? Of hoe moet ik me dat voorstellen? Ja, dat begint dan met het uitsnijden van hakjes en aantikken van hakjes en voorbereiden. Ja, dus dit is echt een vak wat je in de praktijk moet leren. Ja, absoluut. Dat kun je niet de theorie leer je in de praktijk. Want wat deed jij hiervoor? Ik ben onderhoudsmonteur, machinefabriek. Ik heb eigenlijk altijd in de papierfabriek gewerkt, in de Kuik. Later naar SCA Mulnike. Doe ik nu nog, erbij nog. Want ja, ik moet toch proberen het eerste jaar eventjes even door te komen als ondernemer. Oh, dus je werkt niet fulltime in je bedrijf? Nee, ik werk in een 5-ploegen systeem, dus ja. En als je daar niet werkzaam bent, dan ga je snel naar je bedrijf? Dan ga ik hobbyen. Dan ga je hobbyen. Kijk aan. Ja. En wat betekent dat voor jou om nu zelfstandig ondernemer te zijn? Wat was voor jou de reden om dit te gaan doen? Ja, omdat wij zo met de zeilmaken en met de schoenen bezig waren. Ja, op een gegeven moment moet je toch gaan kiezen van, dat gaan we echt... we hebben dat als hobby thuis gedaan, bij mij thuis. Ja. En op een gegeven moment moet je gaan denken van, ja, nou gaan we die sprong maken om toch... om het groter te gaan doen en we konden in Venray terecht. Ja, en jullie zijn dus nu in de leer geweest, jullie zijn volmaakte schoen- en zeilmakers. Ja. Wat maakt jullie nou zo goed? Kwaliteit, combinatie. Service. En waar merk je of waar zie je die kwaliteit in terug? Want ik heb totaal geen verstand van het vak schoen maken. Nee. Ja, de afwerking, de liefde die we erin stoppen, het feit dat je je schoenen gepoetst terugkrijgt. Ja, dat doet niet elke schoenmaker. Het is ook weer zo'n klein dingetje wat het zeg maar afmaakt. En de schoenen rust geven. Ja. Vaak binnen een uurtje een schoen terug kan al bijna niet. Want waarom heeft de schoen die rust nodig? Want de lei met zijn rust nodig. En liefde. Dus liefde. Het schoonmaken van de schoen. Ja, want als ik jullie zo hoor, dan kunnen schoenen eigenlijk dus volgens mij in de regel veel langer mee dan dat het bij veel mensen het geval is. Dat sowieso. Want hoe lang kunnen schoenen mee? Een goede schoen kan wel een jaar of 5, 6, misschien wel 7 mee. Dus en dan eventjes in het onderhoud bij jullie, een reparatie en ze kunnen weer zelfs opnieuw... sneakers kunnen in onderhoud. Ja. Die kunnen gepoetst worden. Ja, we hebben het nou over jullie zaak. Waar kunnen de mensen jullie eigenlijk vinden? Op de Paterstraat in Venray. De Paterstraat. En dat is volgens mij ook heel snel gegaan. Ja. En wat is snel? Kun je daar iets over vertellen? 3 maanden. 2,5. 2,5, zoiets, ja. En hoe komt het dan dat je eigenlijk dat zo snel nu doet?
Wat heeft daar de doorslag gegeven? Ja, ik zat... Het pand kwam op ons pad. Ja, ook dat. En het pand was zo ideaal voor ons, voor de zeilmakerij. Want de zeilmakerij, je hebt een tafel van 4,5 bij 3. Ja. Met 2 naaimachines. Ja. En je hebt aan de voorkant heb je het stuk voor de schoenmakerij, dus dat was ideaal. Ja, het kampeerseizoen is weer volop begonnen. Dus, ja. En dat heeft er ook mee te maken, ja, want nu komen alle tentjes en zeiltjes weer tevoorschijn. Ja. En, ze willen allemaal klaar zijn voordat ze gaan natuurlijk. Dus dat is onderdruk. Ja, zeker. Ja. En als ik naar jullie zaak kijk, dan heeft dat ook een hele ambachtelijke uitstraling. Hebben jullie daar ook bewust voor gekozen? Ja, we willen echt het oude in een nieuw jasje steken. Ja. En waar zijn jullie het meest trots op? Onze oude schoenmakersmachine die wij nou voor Sier neer hebben gezet. Ja. Het pronkstuk voor jullie. Ja. En maar ik denk ook de 2 ambachten bij elkaar, denk ik. Ja. Dat we die bij elkaar gebracht hebben. Is dat een unieke combinatie? Of? Ja, zover als wij weten vrij wel. Uniek, ja. En waarom moeten alle mensen in Verrij in ieder geval een keer even een kijkje komen nemen? Paterstraat 10. Maar waarom? JNR's. Waarom? Ja, gewoon voor de sfeer. Om de oude ambachtelijke sfeer even te proeven. Helemaal en een goed. bakje koffie. Ja. En een bakje koffie. Ja, altijd klaar. Nou, ik weet zeker dat ik in ieder geval een keer kom met mijn oude schoentjes. Helemaal goed. Hey, dank jullie wel. Yes. En heel veel succes. Dank je.